man die Sontje Maart, de dooi dat. De shorttrekkers keihard revanche nemen. Dan pakt hij hier de wereldtitel. Met een krankzinnige finish. En het gas in Friesland officieel greener is als in de rest van het loon. En we zien in Bient hoe het een ham maken wordt van Frieske bargjes. Een hele goeie jongen, mooi dat je zo naar Bient. We hebben deze week over het waad, want onder de Duitse Waadzeekust binnen een heel soort strand, wel een stuk of 10. Ze zijn ook Rieselijk populair en hier in Friesland hebben we er maar één, die bij Haas. Ja, en dat maar doors, vind ik historicus Peter Kaskarel. Ja, hier kan dat strand komen vanzelf. Met de strandkorven hier, mooi lei. Ik zie het helemaal zitten. Dit is toch prachtig. Ja, dit wil ik jij misschien laten. Dit is een folder, die kreeg ik dit weekend in de bus. Het is van de gemeentebelang in mijn eigen gemeente. En nou, zat je een keer een 6 man en 2 vrouwen staan erop. Han wat voor het kruis en de slogan erboven, u weet nu waarom. Nou, daar heb ik 10 minuten nog zitten te staan en toen dacht ik, ja, ik weet nu waarom. Wat weet ik eigenlijk en wat willen ze hier nou mooi? Nee, maar we überhaupt wat met al die verkiezingsposters en slogans. Daarom heb ik vragen onder communicatiestratege Wietse Visser om eens even te zien naar al die uitings die het onder de dik staan. En onder andere deze. Ja. Nou, daar sjussen staan. Ik sjussen staan, ja. Wat mat ik hier nou mooi inderdaad? Ja, dat is altijd de vraag. Hè? Nou, bij Cambuur zullen ze het een muurtje nemen. En ze staan alleen maar de hand voor de edele delen. En het doos al zo'n jongetje zantig. En we weten nou weer om. Nou, dat weten we dus net. Hè? En dus in die zin gaat zijn boodschap hier in feite langs ons heen. Ja, dus, want uiteindelijk, ik weet dan, deze partij heeft de vorige keer die woen. Ja, die heeft kennelijk in het college zitten en ik weet nou waarom ze het zo goed doen. Ja, maar er niks blijkt wat ze dienen haar. Dus, hè? Dus op deze manier geen enkel bewijs van de verantwoording die ze naam haar. Dus, en als zeker als onbekende zei van u weet nu waarom. Ja, bro, ik zou het net weten. Nee. Misschien dat het beter wist. Omdat die ik heb er dus 10 minuten naar. Maar dat wist ik net waarom. Nee, ik weet het eigenlijk niet. Nee, okay. Nou ja, ik zit altijd te denken, het zwembad is behouden, is de korenbus is die nog hier. Maar ja, van waar is die partij nou, waar wil het nou? Nee, weet ik niet. Nou, klaar. We hebben die vraag om eens even goed te zien, want er is zelf een campagne betocht voor Henk Dijnem. Klopt. Wethouder van de PvdA in Ljouwert. Ja. In alle verwachtingen zien, als je dit is het plaatsje, pakt de PvdA toch ja, een heel soort winst nog in Ljouwert. Landelijk zoen we net zo goed. Wat is nou bijvoorbeeld, laten we even zien, wat is de kracht van dit plaatsje? Kim nog eens een keer? Nou, om te beginnen begint het met Henk. Er is een kar maken om Henk op een nadrukkelijke manier in beeld te brengen. En daar een thematiek om te koppelen in Henk werkt. Dus het gaat over hem en het gaat over een resultaat dat hij bereikt had. Daarmee laat hij zien verantwoording aan. Het bestuurlijke verantwoording nam. En hij zei dat te werken had. Nou, en dan kun je als burger daar die stem op uitbrengen of net. Als je vindt dat er net werken had, nou, dan stemt het op een andere partij. En als je vindt dat hij wel goed werken had, dan kun je voor hem kiezen. En blijkbaar had het werken. Maar je moet er toch in een split second voorbij zo'n poster rieden en denken, Henk werkt. Dat maakt iets. Wat beeld je er hingen? Nou, ik bedoel, een beeld van Henk zelf en de term. Ik bedoel, het ben 2 woorden, dus minder kist haast net broeken. En in die zin komt het wel direct toe. En daarnaast is het natuurlijk iets van vierst campagne met zo'n kreet. En het aardige in dit geval weer, van dat Henk werkt wel de kreet wie die het orenpartij namen. Natuurlijk om te bewijzen dat het net werken. Maar daarmee haast als partij in die zin al een vastsprong. Oké, nou weten we waarom dat is om echt die oren te beoordelen, want dan heb je wel even wat te zeggen. Laten we eens even zien naar die landelijke campagne. Vooral die verkiezingsslogans, derde gong het mal. Daar hebben we een heel soort aandacht van. Dan kunnen we de eerste, nou, ze introduceert het allemaal even de hoen. Ja, daar had je hoen. Deze vrouw die had haar kop aan een hoenjoen. Nou, en daar zeiden we dan bij passie. Ik vreeg me af of de man of de partner van deze vrouw het eigenlijk wel zo noffelijk vindt dat zij op deze manier afbeeld is. Ik zou er net naast lezen willen, maar ik kan eerlijk zeggen, lid steen dat ik daarop stemmen word. Dus. Maar dit is Bedum en er zit nog een heel roedel bij, want ik geloof dat er is al een dierenpartij, maar dat is bijna nou letterlijk bijna in beeld gebracht. En ze hebben altijd een kreet, ik bedoel, er is passie en trouw. Dus de aantal kwaliteiten van hun, die gaan ze koppelen aan de meesken. Maar om nou te zeggen dat dat onttrekkelijk is, ja, misschien als dat kist dat het afvalt, maar op deze manier vind ik er weinig onttrekkelijks van. Een oren?
Ja, deze. Ja, dit is sociaal rechts. Mensen doen natuurlijk alles om maar aandacht te loeken. Nou, deze man had een hele grote aandacht gekregen inmiddels. Want de social media, die doeken wel op zo'n bleerte kont. Het is natuurlijk wel de vraag of er maar in beeld komt. Maar hij wil het werkt om aandacht te loeken, maar ik denk net dat zo'n man nou heel erg geloofwaardig is. En ik denk uiteindelijk is geloofwaardigheid echt wel een facet wat terugklinken maakt in datgene was te. Maar er is een soort te praten en hoe dit we nou zeggen, Koen. Ja, Koen moet je doen. Ja, die is inderdaad, die blijkbaar heel te kiezen als de minste poster. Koen moet je doen. Ja, Riem doet het altijd goed. Hè? Dan onthouden mensen dat. Alleen in deze combinatie is het gewoon. Het is al heel erg knullig. Ik vind het inderdaad, ik zeg ook al in verkiezingstijd blijkt het wel het dwarpste van Nederland. En dat is, met zo'n poster bewijst dat ook wel. Hè. Mensen denken hoe het algemeen wat makkelijke communicatie. Als het riemt dan, en we zetten ons listloeken zetten op de poster, dan hebben we vast wel een goed beeld. Nou, in dit geval krijgt er inderdaad publiciteit, maar nogmaals, het is de vraag of de kwaliteit die steek daar ook koppelen was, dat uitkomt. En volgens mij is dat absoluut net zo. Nou hebben wij tocht van in Friesland binnen ik wil een paar aparten, daar krijgen we nog een paar voorbeelden van. Ja. Maar hoe zorgen mensen daar dan nou? Daarom sturen we onze verslaggever Henk de Biesbeek even de strijd op om te zien wat mensen daarvan vinden. Oké. En als je dit je staat voor je joggen, welke poster spreekt je het meest aan? Nou, die eigen partij. Dat is het CDA. En tegen bij de meesten vinden jou ook een goede kreet. Ja, dat ben gewoon die season heel protter, maar dan haast het wel om dat ze dat al die vier mensen kennen. En dat zijn moeilijke kreten. Maar als je dat zo joggen, hè? Ja. Die kop van Romke Postma, vind je die duidelijk en daadkrachtig? Ja, geweldig, maar keert neer aan. Hij had de jas nou aan, maar ja, dat is echt nog aan de koude kant. Maar hij we doen wel met de jas uit. Ik vind dat haast al gelijk, of nee? Huh? Ja? Ja, of nee? Op zich vind ik die poster mooi en aardig, die dame, die vind ik keurig. Maar ze kan me alles net overtuigen om op die VVD te stemmen. Ik zoek ergens in een omgeving zijn. Ja? Ja. Welke dan? Nou, op een mooie modeblad of zo. Het overtuigt me net, als ik eerlijk ben. Als ik dit foto-embleemje zou zien, dan spreekt me dit in ieder geval al meer aan die oren. Waarom? Waarom? Omdat ik de vakken maar goed ken. Maar die staat wel op de achtergrond. Die staat op de achtergrond, ja. Nou ja, vooral die zorgen ervoor dat ze een beetje op de voorgrond komen. Maar het lijkt beter bij mijn principe, het CDA, aan de VVD. Laat me zo zeggen. Dichtbij zit we hier bij Postma van de FNP. Weet je dan wat er bedoelt? Ik denk dat er dicht bij de mensen staan wil. Alleen ja, ik ken wie Postma net, dus ik moet hem op zijn woorden vertrouwen dan. En zijn foto, vertrouw je hem zo? Ja, wie die staat erop als een man die toch de dingen verregen had en die het overbrengen kan. Nou sta je hier tussen de verkiezingsposters van de Partij van de Arbeid, VVD, FNP, CDA en gemeentebelangen. Ja. Welke spreekt jou dan het meeste aan? Nou, dan denk ik toch dat Spansje daar op horen kan van Doeke Valkema. Omdat je die mensen niet kennen. Nee, ik ken de Franse ken ik dus net, maar die komt van mij het beste horen, ik moet zo zeggen. Ja, mensen willen toch graag bij iets bekends jaren. Hè? Dat is juist ook wel in zo'n filmpje weer. Hè? Wat bekend is, dat is echt het beste. Ja, hij kent die man, ja. kent die vrouw net, maar het CDA. Ja. Maar dus, ik vond het ook wel opvallend dat de man zat op een gegeven moment, hoe die poster. Ja, hij had zijn jas nog hoor. Ja, dat vind ik inderdaad wel heel leuk, dat mensen daar hun eigen verhaal daarvan maken. Al het heel erg verschil maken in de stemkeuze, dat is altijd de vraag. Maar ik vind het wel leuk om te jaren hoe het mensen naar dingen zeggen. Soms haast altijd een bepaald idee was er maar worst, maar mensen kunnen dat ook wel heel anders interpreteren. Dus op zich wel leuk. Jij krijgt dus al vandaag dat er een persoon met de kracht erop staan in eigenlijk een vrij simpele tekst. Ja.
En toen heeft het uitgegeven. Ja. Om even te zien wat dat is. Let me zien. Van dit is GBA. Ja, nou ja, dat is inderdaad. Dit is typisch een democratische poster, zullen we maar zeggen. Van, ja, dat vind ik een heel soort. De hele partij die maakt er zo wat op. Vaak uit het principe van, nou, als die erop zit, dan maakt die direct maar op. En dan wordt het extra sneu dat die treden er net op stuurt. Dus zetten we er al jammer op. En nou ja, democratie en communicatie, die staan ze nou wel heel erg herks op elkaar. Dus, maar dit is dat gezellig, ik wel weer van, oh ja, dat is die. Ja, die zit er ook op. Ja, maar de boodschap wil totaal ondersnijd. Ik geloof dat er op staat van het mat oors. Nou, zo'n poster maakt inderdaad oors. Ja, dat klopt. Oké, dat is een vergezen tip, even van een stratege. Ja, mat oors, ja. Er ben ik nog orenmiddels. Ik heb op YouTube een paar filmpjes gezien. Ja. En daar is er eens iemand die springt er echt uit. Die doet het echt goed. Want we moeten net alleen nog afzeiken. We kunnen ook wel even wat positiefs van. Ja, zeker. Makaja, wat is dat voor Makaja die had een filmpje op YouTube zet. En dat is gewoon heel erg fris. Hè? Het grote voordeel is van hij praat heel makkelijk. Hij is heel erg zichzelf. En daardoor komt die geloofwaardigheid die komt er heel erg ter uiting. En de format van Keersnaad is gewoon heel modern. Dus in die zin past dat wel heel erg bij You to Die. Hè? En daar staat wat oors dan de traditionele verkiezingsposter. Die steekt wel nodig haast. Maar als dat combineert met dit soort filmpjes, nou, ik denk dat dat een hele grote mensen aanspreekt. Zeker jongeren aanspreekt. Ja. Als raadslid wil ik mij de komende jaren in gaan zetten voor meer woningen voor jongeren. En daarnaast kortere wachtlijsten voor een huurwoning. Meer inzetten op Sneek als banenmotor van deze prachtige gemeente Zuidwest-Friesland. Ook zijn er enkele knelpunten bij sportverenigingen. En die moeten we gaan oplossen. Ja, en het is meteen raak. Ja, hij doet het echt. Leuk filmpje. Hij doet het. Ja, het is echt altijd de vraag van dat sympathiegenoot. Dat blijft maar binnen. Want hij is van de PvdA. Hij is van de PvdA, maar dit is net een typische PvdA-stijl waar het in mak is. Hè? Dus ja. En waar zit het? Zit niet mem die het waarschijnlijk te stemmen gaat en net de jeugd die op YouTube zit? Ik denk net dat er 3 men bereiken wil. Ik denk dat er volgens meer de jongeren bereiken wil die het wel naar YouTube zien. En ik denk wel dat er een slag gaat, ja. Hadden we dan een conclusie, Loeken, maar Friesland biedt saai? Ja, het is net, eigenlijk wel netjes. Beetje dwarp staan nou en dan, maar net extreem. En dan past het wel een beetje bij u. Nou, we zullen zien wat er gebeurt, Aanstiek. Bedankt in ieder geval voor die analyse. Graag gedaan. Oké. Ja, onder de Duitse Waardzeekust in Oost-Friesland binnen het strand van Noordeich naar Dangast. In Friesland moeten we het wel maar in bij Haas. En dan moet je daarna goed even je voeten skin uitzien, want het is net altijd even skin. Wat voor kansen liggen er nou bij u zo aan die Waardzeekust? En wat voor initiatieven binnen er al om meer stranden te krijgen? Bient zie ik het dit week uit. Dit is de Waardkust bij Zwartehaan, aan de midden. En dit is de pier van Holwert. Op beide plakken is net een soort te beleven. En dat geldt boeten de eilanden om voor de hele Friese Waardzeekust. De rode punten op deze kaart jouwen de favoriete plakken van toeristen aan. Als we 150 kilometer naar het eerste gaan, is er een hele andere situatie. De kust van Oost-Friesland in Duitsland is allerhuiselijks populair. Dit is Bernse Ziel en Dornumer Ziel. Ik op een snijtemiddag in maart. Als het ons schreeuwer en waardleervader Peter Karskarel leidt, dan wordt dat bij de Friese Waardzeekust correct zo. Ja, hier kan dat strand komen vanzelf. Met de strandkorven hier, mooi lei. En dan bij hoogwater, jongen, dan krijg je het hier prachtig. Ja, het is nou precies wienerig, contrastrijk wat weer betreft. Maar ik zie het helemaal zitten. Het is toch prachtig. En dan zie je daar de eilanden liggen. Oh jongen, wat mooi. Een uitgelezen kans vanzelf. Karst-Karel komt geregeld in Oost-Friesland en jouwt lezings over het gebied. Hij er helemaal waai van. In de zomer, in het seizoen, is het smoor druk. En de mensen met een smalle beurs, of de mensen met dagtochtjes, die kunnen er schitterend naartoe. En het is hartstikke gezellig. Hotels, echt grote hotels, Bensersiel. Dat is een hele boulevard met allemaal hotels en zo. Bij de anderen is dat wat minder, dan is het meer in de dorpen. Het is er echt druk, heel veel mensen op een fiets. Die gaan dan even op een fiets naar het strand. Nou, hoe zie je dat? Dat zou toch hier ook prachtig wezen? Nevens Karst-Karel lezen er genoeg kansen voor stranden. Op 8 plakken, van Lauwerseeg tot Saasbjerm. Dat kan mooi opspuitenstranden. En bij Kims wordt zo zelfs een lagune komen kennen. Het toerisme dat er mooi opkomt, kan ook inzet worden in de streets in de Krimp. Je kan juist in die Krimpregio, al die huisjes
die hier leeg komen te staan. En zo. Daar kan je vakantiehuisjes van maken. En dat kan je exploiteren. En daar komen voorzieningen waar mensen weer aan kunnen verdienen. Het kan echt een economische impuls betekenen in deze, ja, toch wat moeilijke streek economisch. Buiten dan de agrarische sector is hier verder niet zoveel te beleven. En dat kan een impuls krijgen op bepaalde plakken. Karst Karel zijn plan is net alleen nog een loftkasteel. Nevens hem hoeft het net zo dreig te wezen. Het stroom opspuitje en het kan gauw kleer wezen. Er zijn vast ook ondernemers die daar de schouders onder zetten willen. Er zijn zat recreatieondernemers die dan naar nieuwe plakken zoeken om het te ontwikkelen enzovoort. Dus ja, dat moet kennen. Ik heb er echt vertrouwen in, als iedereen maar wil. En als het niet bij praten blijft, maar schouders eronder. Ik zie het helemaal voor me hier. Ja, dat is de bedoeling ik. Morgen hebben we deel 12 van die serie Oer de Waardkust. Dank je toe het initiatief Holwert on Zee. En dan ik in de studio krijg ik wat jeder. Loek Hogenhout, hij is de nieuwe directeur van het marketingsbureau. Het nieuwe marketingbureau voor Friesland. En dan kunnen we hem even mooi aan hem vragen wat hij vindt van al die plannen. Ja, als het gaat om streekproducten, dan weet Rijts Spanning exact wat hij wezen had. En deze week neemt hij eens mee in de verhaal van de Parmaham. En dat is geen Parmaham die uit Italië komt, het broodsaas. De Parmaham uit Italië. Het komt gewoon uit Friesland, uit Akkerum. Of net? En zij is. Oh, en het roekt ik. Of net? Wat heeft je mooi nou? Nou ja, ik heb de hele boutman, nemen ze de platte plaat, nemen ze dat. En dus het is ook wat plattertjes te zien, dat hebben ze bijsnijd. En ja, het is heel interessant om te zien dat we kennen allemaal natuurlijk de Parma, dat is heel bekend. En dat is herkenbaar, dat ik heb een prachtig product onder het kroontje wat er dan op staat. Dan is het echt, hè? Dan is het echt de Parma. Ik heb wel eens dat ze er gewoon heen en maar Nederlandse bargen, die hingen ze er even op en dan wordt het de Parma. Maar dat... Ja, maar daar weet ik het Parma-Sinama net aan. Dus dat duidelijk wijzen. En dat orenvlees, wat zo size dan krijgt, hè, dus wat daar heen gaat en dan als rauwe ham bij waarom komt wat in de winkels leidt. Dat is gewoon rauwe ham en dat is van Nederlandse bargen, maar dat is in Italië. Want ik heb gewoon een heel goed hammaatje. Maar wij kennen het hier in Friesland. Misschien kunnen we het even zien. Ja, dan is de rest hoe het Nederlandse Frieske bargjes te ham maken worden. Italiaanse ham. Prosciutto. En die ham, die komt van die bargen. Maar er is ham en er is ham. En dat geven we nou uitzieken. In proeven. Lekker. Hey, ja. Hoi. Hey, ik heb even ham gekocht en ik even proeven. Ja. Die hartstikke lekker, skin op. En die ham, die is de rauwe ham, hè, die Italiaanse prosciutto. Die komt van deze mooie bargen? Nou, die zou van Nederlandse varkens kunnen zijn. Zou kennen? Ja, het zou kunnen. Kijk, je hebt ham. Die is gemaakt van hele bijzondere varkens die heel bijzonder leven ergens in Spanje, Italië, tussen de eikeltjes en de olijfbomen. Ja. Die maken ze op een bijzondere manier klaar. Ja. Je hebt ham die komt van Nederlandse varkens die naar Italië worden gebracht of naar Spanje. Dan maken ze daar ham van. En ik maak hammen. En ik breng de ham niet naar Italië of niet naar Spanje, ik breng ze naar Spijkerman. En Spijkerman die maakt er hammen van. Die zijn zo lekker. Hij wordt er helemaal blij van. Ja, dat is geweldig. Dus er is een groot verschil tussen deze ham en die ham die van deze bargen komt. Precies. Die moet je niet met elkaar vergelijken. Alles even op mijn rij. Deze ham komt dus uit Italië, maar is van Nederlandse bargen. Dan heb ik nog ham, die komt uit Italië, maar dan ben ik Italiaanse bargen. Dat nemen ze Parma-ham. Juist. En deze jongens, die gaan ik naar de slachterij en dan maken ze in Akkerum Friese ham van. Henk. Dag, Rijtse. Hoe is het, jongen? Ja, goed. Dit is een echt streekproduct. Dit is nou een echt streekproduct. En het wordt maken zodat ze dit daar ik nog over. Ja, klopt. Dit zijn eigenlijk precies dezelfde omstandigheden en manier zoals dat in Italië en Spanje ook doen. En dat doen wij nu hier op locatie, hier in Friesland. Oké, en wat laat daar? Wat is dat? Dit is ook een ham van Jaap. En deze die heeft net het zoutingsproces doorlopen. Dus die smeren we in met zeezout. Oh ja, zeezout, ja? Zeezout, daar smeren we mooi mee in. Dus we hebben nou zien hoe die bargen daar rennen. Ja. In de vrije natuur. Ja. Prachtig product.
Dit komt eruit, smaak. Ja. Want het voer wat de bargen eten is bepalend natuurlijk voor de smaak. Voor de smaak, dat klopt. Ja. En dan stoot er nog wat mee, pikkel je en dan? En dan na 12 maanden dan is de ham klaar en dan vindt hij zijn weg weer naar de klanten van Jaap. Wat is dit dan? Dit spul hier? Dit witte wat je ziet, dat is echt varkensvet, dat is varkensreuzel. Reuzel? Ja, gesmolten reuzel. Nou, lekker ik nog. Ja, dat smaakt van vroeger. Ja. En hier is dat vet? Ja, dat mooie geilige vet, zeg maar. Wat voor vet? Ja, een beetje geilig vet, mooi zacht vet. Dat geeft heel veel smaak aan de ham. Geilig vet? Ja, dat is echt zo. Dat moet wel heel lekker zijn. Ja, dat is echt heel lekker. Ja, hè? Ja. Is dat slagersvaktaal? Ja, dat is echt slagersvaktaal. Oké. Nou, het geilig vet erbij. Ja. Lekker. En dan? Dan krijgt hij nog 6 maanden de tijd om op smaak te komen en mooi te rijpen. My god. Ja. Dus maar oren, het duurt het haast 12 man, 14 man, ja, meer dan een jaar. Ja, ruim een jaar duurt het tot de ham klaar is. Hey Spijkerman. Dag Rijtse. Dit is hem dus, hè? Dit is hem. Klaar voor consumptie. Ja, dit is de laatste fase. Ja, genieten. Jongen. Mooi nog een plakje. Vooral dat geile vet, hè? Geilige vet, dat geeft de smaak, hè? Heel erg lekker. Ja, nou. maar we hoef je er geen. Nou, dat hoeft net. Dat wie wel duidelijk. Maar eventjes... Want dit is aardig, want dit is hetzelfde stukje ham als wat er in die winkel stiert. Ja, en ik heb het al in Preun dus. Wat is dat witte? Dat is dat bekende vet. Dat is dat vet, ja. Maar was nou proest? Dat vet dat smelt. Dat smelt, dat is net hurt, dat smelt, dat is heel zacht. Dus dat filmt helemaal, dat is echt ongelooflijk. Oh. Dat komt gewoon hier uit Friesbergje. Uit Friesland waar. Wat is nou het verschil dan met parmaham? Nou, het weinig. Net een soort. Nee, weinig. Alleen die barken die krijgen wat oor eten. Dat zei je in de reportage. Die krijgen wat meer ikkeltjes en dat soort dingetjes. Al wat speciale voer. Maar, en de waai van Parmezaanse ongelooflijk vast. Dat weet ik net, maar dat zal. Maar, ja, ik lees het lezen, nou, dat weet ik net. Maar in ieder geval, waar het mij om gaat, is gewoon dat zo'n product, dat zo tegenbij laat, is fantastisch product is. En dat laat je gewoon voor het opgriepen. En dat is dan weer het mooie van het Friese product. En als maar moeten wij hier nog massaal al hier naar de slachter daar? Want in Akkerum heeft het al innig, denk ik, bij Spijkerman. Of binnen dat vind ik weet wel. Ja. Maar wat kost dit, zo'n ding? Dat is net goedkoop. Want het is vakmanschap en vakmanschap moet betalen worden. Dus dat is op zich net slim. Want als je liefde voor het vak hebt dan, en zeker voor het eten, dan wil je dat graag. Maar wat nog wel mooi is... Wat kost het dit nou? Per kilo is het zo'n 30,50. Zo'n €30,50. En hoeveel had je er? Dat is 3,75 per hoes. Nou ja, dit is een heel soort. Bijna 4 kilo. Maar dit is dus echt vast iets in een restaurant. Dit ken ik dus toch niet. Ja, waarom net? Ik bedoel, zij snijden dat heel netjes voor die oude en dan kan je gewoon per ons bestellen. Dus dat kan je er gewoon krijgen. Maar wat ik nog zo mooi vind van dit product, dat komt dus uit Delsterhuizen bij Jaap Frederiks, bij de Kempenaar. Daarin die bargen gewoon samen in het land. Geweldig. En wij in Nederland hebben wij 12 miljoen bargen. Dat zou betekenen van alle vrouwenmeesken die het just, het treienmeesken een barg. Dus, nou, ik net. Nee, net. Maar zoveel barmen. Maar dat jussen nooit. Nee. Dus ik zie die mensen zeggen die sjuggen. Ga eens een keer naar Jaap Frederiks staan. Want dan sjur je echt hoe barren leven. En hoe goed dat ze het hebben. En hoe willen dat ze hebben. En dan kun je dus ook niet van zo'n lekker stukje ham. Er is wat van die makken. We hebben echt wien erbij. Er nog een licht dressingje bij. Ja. Want dat moet er even een beetje een crude dressing in. Lekkere croutonsjes van suikerballen. Maar een licht sweetje erbij. En een glasje rosé. Om het foyer te vieren. En dan is nog maar Mandy. En dan heb ik nou al, zit ik nou al onder ik neem gewoon zo'n steekje, want ik zou zeggen, lekker eten. Je zegt dit, wie biedt, wij genieten er even van. Zeg op Facebook en op Twitter van meer informatie over dit programma. En dan praat ik morgen, dat is wel aardig, komt Skelte Meisma. En die praat over het boeken van vakanties op internet. Want dat is nog heel nieuwsgierig hoe je dat het beste doen kunnen. Want dan, en van nou een hele mooie jong verder. Dit is die smart,